Nou, ik heb hier ook nog een paar oude aanzichtkaarten uit de buurt. Dit is een aanzichtkaart uit 1932. Kun je precies zien hoe toen de papegaaienbuurt eruit zag. Hij staat wit natuurlijk, dus je kunt de kleuren niet zien. Deze is ook wat later, deze van de overkant. Hier en hier zie je de landbouwwinterschool. En dit is een foto iets verder uit de verte. Kinderen, genodigden, wethouder, fijn dat jullie er zijn. We zijn vandaag in de stijlkamer, raadskamer, stijlkamer, dat is wel, dus fijn dat jullie er zijn. We hebben een vol programma en ik wil graag beginnen met een bijzondere lezing van de heer Westerhof over het Rietveld. Want ja, het is wel een bijzondere dag met het Rietveld, denk ik. Ik zou zeggen, applaus alvast. Nou, zoals de meeste mensen zeggen jullie, al zeggen we dus vandaag de geboortedag van Rietveld. Waarom heeft Peter mij daar nou voor uitgenodigd? Nou, Peter weet dat ik een virus heb. Het virus dat heet het stijlvirus. Dat heeft hij in 1917 bedacht ongeveer. Ja, ik zeg 1917, er zijn ook deskundigen zeggen het is helemaal niet waar, het is 1918. En sommigen zeggen zelfs het is 1919, dus we weten het ook niet precies. Wat we wel weten is dat hij er niet precies zo uitzag. Hij is namelijk begonnen met een houten stoel. Hij zag eruit donkerbruin. En hier aan de zijkant zaten een paar vlakjes nog. Hooghouwer. Dus kijk eens, zegt hij flitst gewoon door de ruimte heen. En je kan er ook bijna doorheen kijken. Zo lijkt het ook. Hij valt niet op, maar hij is toch krachtig. Dan hebben we de allerlaatste. En ik moet eerlijk zeggen, die vind ik het allermooist. Dat is deze. Ik wil nog een keer op, dus de steltafstoel. Ja, je kan eigenlijk aan alle kanten zien mooi. Ik kan het ook niet zeggen. Ik kan bij wijze van spreken ook haast op de kop zetten, dan is het nog. Ja, deze heeft hij gemaakt voor een juwelier. Nou, goed. Jullie gaan straks een mooie film zien wat verder gaat over de stijl. Ja, Hartstikke bedankt voor het bedrijf. Ja, 100-jarig stijljaar hebben de school gevolgd. En je bent allemaal erg benieuwd wat daar allemaal
van vastgelegd is. Ik zal het niet te lang houden, want het is hier een beetje warm. En we zitten natuurlijk allemaal op de film te wachten. Maar ik zou eerst mevrouw Krans even het woord willen geven, omdat het is natuurlijk een bijzondere dag. Gerrit Rietveld, maar we hebben ook Simmerdijs. We hebben het Stijljaar, prachtig, is een van de stijlsteden. Dus Peter mij uitnodigen, wil je bij ons langskomen in de klas om te zien wat we ermee gedaan hebben met de stijl. Was ik heel benieuwd van wat de activiteiten komen. Maar ik kwam jongeren tegen, kinderen tegen, die eigenlijk heel goed wisten waar ze mee bezig waren. Dat vond ik ontzettend leuk. Ja, dat kan gebeuren. Dat vond ik ontzettend leuk, want het was niet zomaar een beetje met rood, blauw en geel spelen, maar ze hadden eigenlijk door wat ze aan het doen waren. Het zaken weglaten, wat jij net zo mooi vertelt, daar waren ze echt mee bezig. En eigenlijk, als ik heel eerlijk moet zijn, waren de kinderen verder dan de ondernemers hier in Drachten. Maar ik wil even een paar dingen vertellen. Allereerst een chronologielijst. Hoe zijn we nou begonnen? Want we hebben stap voor stap de film gemaakt. En het begon op 2 februari met een busrit van zwembad de Welle terug naar school. En ik zei tegen de buschauffeur Heijsen, laten we eens over de papegaaienboot gaan. En zo zijn we stapvoets. Ik zei op stapvoets, zo langzaam als je kunt rijden. Dat hebben we geweten.